In deze video leg ik je uit hoe je voorkomt dat je kijker afhaakt bij je video. Het is een win-win situatie en je valt er ook nog eens mee op tussen al je collega's. In deze video laat ik je zien hoe je werkt met een simpel beeldverhaal om je kijker aan zijn schermpje te kluisteren. Ik ben videovakvrouw en ik help ondernemers om video's te maken die door hun toekomstige klant met veel plezier en ook tot het einde worden bekeken. Werk je al met video voor je bedrijf of wil je dat gaan doen? Abonneer je dan op dit kanaal, want ik help je verder. Wat wij vanavond eten? Nou, dat kan je wel raden. En ik maak er een win-win situatie van. Het werkt helaas niet met rijst en ook niet met pasta. Maar daar is wel weer een andere oplossing voor. Met alleen een pratend hoofd in beeld blijft jouw video niet lang interessant voor je kijker. Wat je ook vertelt. Je kunt beeld gebruiken om de kijker langer vast te houden. Bijvoorbeeld als je ergens buiten gaat filmen of op een bijzondere plek. Als je zorgt dat er iets te zien is in je video. Als je het nou echt goed wilt doen, dan zorg je dat je niet alleen met je woorden een verhaal vertelt, maar ook met je beeld. Als je buiten filmt, ga je bijvoorbeeld van de ene plek naar de andere. Maar als het buiten stormt en regent, dan kan het ook gewoon binnen aan je eigen keukentafel. Je hoeft er niet eens voor te lopen. Het werkt ook zo. En je zit er nu naar te kijken, want ik gebruik deze aardappels als beeldverhaal. Dus aan het eind van deze video heb jij iets geleerd over zelf video's maken en ik heb die aardappels klaar. Win-win. Maar daar doe ik het niet voor. Ik doe het vooral zodat jij iets hebt om te volgen. Een kijker wil onbewust toch altijd weten, hoe gaat dat verder? Ook al gaat het over aardappels. En nu komt het allermooiste. Wat je doet in beeld. Het is leuk als dat iets te maken heeft met het onderwerp van je video. Maar dat hoeft niet eens. Inmiddels heb ik op deze plek al aardappels geschild, maar ook wortels gesneden, appels geschild, een hele appeltaart gemaakt en ook enveloppen geschreven. Allemaal vanaf mijn eigen plek aan tafel. Ik gebruik een camera en mijn eigen telefoon als tweede camera. Ze staan allebei op de tafel op een selfiestok op pootjes. Even kijken dat je alles goed in beeld hebt. De ene camera richt je op jezelf, daar praat je tegen. En die andere richt je op wat je met je handen aan het doen bent op dat moment. Je zet ze allebei aan en dan ga je praten. Gebruik natuurlijk wel een script. Dat moet kunnen als je een simpele handeling uitkiest. Je moet natuurlijk niet bang zijn om met een videomontageprogramma te werken als je dit wil doen. Ja, als je dat niet wil, dan mis je gewoon deze kans. En zo moeilijk is het nou ook weer niet. Haal van beide camera's de opnames binnen. Je gebruikt de camera waar je de microfoon had ingeplucht als basislaag. De andere opname leg je erbovenop. Je moet proberen om ze met elkaar gelijk te leggen. Maar daar zijn ook handige trucjes voor. Vervolgens wissel je de shots met elkaar af. En je hoeft natuurlijk niet met aardappels te werken. Het kan eigenlijk alles zijn. Je kunt ook een cadeautje inpakken of een cadeautje uitpakken. Postzegels plakken, je pennen sorteren, een koffer inpakken, je nagels lakken, een bouwpakket in elkaar zetten, thee zetten, strijken. Eigenlijk elke handeling die een beetje het aankijken waard is en die simpel is om te doen, die leent zich om op deze manier in jouw video verwerkt te worden. Wat ga jij doen in je video waarin je dit gaat uitproberen? Ik wil het heel graag weten. En kijk vooral ook even naar de volgende video, want daarin leg ik je uit hoe je een video kunt opnemen met behulp van de script.